glas is half leeg als je pech hebt in het leven. Maar volgens mij is het maar net hoe je bekijkt. Want je hebt het zo weer aangevuld als je heel goed om je heen kijkt. En beseft wat je allemaal hebt bereikt. Van dichtbij lijken problemen veel te groot misschien. Maar kom eens naast me staan, dan kan je het beter overzien. Alles is half leeg en daar kan je flink van balen. Maar dat is wel voor een deel je eigen schuld. In plaats van zitten sippen kun je leuke dingen doen. Dan is dat glas in no time weer gevuld. En bekijk het ook een keertje van een hele andere kant. Dan zul je het zelf zien, er is niet heel veel aan de hand.